Aqui, Tele Curaçao é bem especial para abonar Aruba, para mostrar o futuro de aviação. Até o futuro de aviação aqui, avião que está drai riba corriente. Então, seguro se está na mão de esnang na cabeça de atual aeroporto, mas também de algum dignatário que ayer afirma e MOU, caminda está assim, é compromisso para por estimular também para tipo de avião aqui de futuro, mais grande, obviamente, porque o mecanismo aqui, assim, aviação dentre nos islas também muito mais affordable, mais conveniente. Voor mij, mijn focus is, denk ik, en ik spreek op namens de hele DCCA, dus de andere luchthavens in de andere eilanden van het Caribisch gebied, dat we het intereilandverkeer een push moeten gaan geven. Dat moet verbeteren. Het is niet altijd voorspelbaar wanneer de vluchten gaan. Het is erg duur vooral en zeker niet sustainable. En ik denk dat we dat moeten omdraaien in de komende jaren met elkaar, met alle stakeholders, uiteraard niet alleen de luchthavens, maar we moeten samen met de aviation partners, de airlines, de ground handlers, de overheden naar een veel sustainable product. Dus daarom hebben we elektrisch vliegen hier in de spotlight staan. Een veel efficiënter product, dat je sneller op het andere eiland bent. En vooral ook goedkoper maken voor de mensen die hier wonen en die familieleden hebben op de andere eilanden die ze graag willen bezoeken. Het kan wat mij betreft niet zo zijn dat een ticket naar Miami vanuit Aruba of vanuit Curaçao goedkoper is dan een ticket naar het buureiland. Dat moeten we gaan omdraaien, maar dan natuurlijk op een sustainable, duurzame wijze. En hoe gaan we dat doen volgens u? Uiteindelijk denk ik is de oplossing, en dat is helemaal niet zo ver weg, is het elektrisch vliegen. De eerste generatie elektrische vliegtuigen die op de markt komen, dat is al binnen nu en een jaar of vijf. Dus we zijn echt dichtbij. Het is niet iets van heel ver in de toekomst. Het zijn elektrische vliegtuigen die geen uitstoot hebben. Die veel goedkoper zijn uiteindelijk in het onderhoud en in het opereren van die producten. Waardoor alleen de inzet van de elektrische vliegtuigen al kan leiden tot een verlaging van de prijs voor het vliegen tussen de eilanden. Maar om dit mogelijk te maken moet je toch ook wel investeringen maken als airports. Hebben de airports van Aruba, van Curaçao, van Bonaire daar de ruimte voor? Ik hoop het wel. Als ik even voor mezelf praat namens de luchthaven van Aruba, dan hebben wij daar de ruimte voor. Ik denk dat we hebben sowieso de morele ruimte ervoor, maar ook de financiële ruimte. Ik zou er een groot voorstander van zijn om het verkeer tussen de eilanden echt goedkoper te maken. En dat betekent niet alleen maar vingerwijzen naar de luchtvaartmaatschappij die de tickets moet verlagen, maar in die ticketprijs zit uiteraard ook de airportkosten die wij aan de airline in rekening brengen. En ik ben zeer wel bereid om in de komende tijd na te gaan denken over een aanzienlijke incentive van onze luchthaven naar de airlines om uiteindelijk de ticketprijs voor de consument een stuk goedkoper te krijgen. Maar dat kan dus nu al, toch? Dat kan nu al, ja. Maar we moeten het wel gecoördineerd doen. Dus voor Aruba denk ik dat de commitment van mij er volledig is. Trouwens ook voor mijn collega's. Maar het is ook zo dat als je het product echt aan de gang wil helpen, dat je ook met de andere airports een uniform tarief zou moeten willen afspreken. Dus dat ook de andere airports ze realiseren. En volgens mij zit dat realiseren al in. Om collectief onze tarieven omlaag te krijgen voor het intereilandverkeer. Als we het ook over intereilandverkeer hebben, laten we zeggen pakweg 5 à 10 jaar dat je elektrisch kan vliegen. Vanuit de luchthavens moet je investeren, maar vanuit de airlines moet je ook investeren. Want iemand moet die vliegtuigen ook wel willen kopen. Hoe realistisch is het dat bedrijven gaat hebben die daarin willen investeren? Ik denk dat het voor iedereen een noodzaak gaat zijn. En wellicht is het besef nog niet bij alle luchtvaartmaatschappijen aanwezig. Dat kan zo zijn. Uiteindelijk bepaalt iedereen hoe die investeert in de toekomst. Maar als de huidige partijen het niet zouden doen, dan ben ik bang, laat ik dat woord maar gebruiken, dat er uiteindelijk een nieuwkomer op de markt gaat komen die dit gaat doen. En dan heb je er toch weer mee te maken. Dus mijn advies zou zijn, of mijn suggestie zou zijn, naar de huidige spelers die de eilanden met elkaar nu verbinden, om met ons te partneren, eigenlijk met de luchthavens en met de overheden die gisteren de MOU hebben getekend, om dit met elkaar mogelijk te gaan maken. Hoe vooruitstrevend zijn wij als eilanden nu met dit onderwerp, als je kijkt op internationaal niveau? Heel vooruitstrevend. Ik denk dat als wij dit van, het is nu een idee, we hebben de eerste elektrische vluchten gehad, maar als we dit echt in praktijk kunnen gaan, aan het werk kunnen gaan helpen, dat we mondiaal frontrunner kunnen zijn als Caribisch gebied om commercieel vliegverkeer aan te bieden met uiteindelijk elektrische
vliegtuigen. Is er vanuit dit event ook gebleken dat Nederland bereid is om bepaalde investeringen te maken of om te pushen dat wij dit kunnen realiseren? Ja, dat is de volgende stap. Ik denk dat de commitment van Nederland zelf heel groot is. Zij zijn ook ondertekenaar van van de MOU, van de Memorandum of Understanding. De volgende stap zou zijn vanuit die MOU om een aantal mensen bij elkaar te gaan brengen. En daar zal het Nederlands ministerie ook zeker bij zijn om het businessplan uit te gaan werken. Hoe dit op een duurzame, financieel verantwoorde manier kan. En ik ben ervan overtuigd dat als er iets haalbaars uitkomt, dat ook Nederland, maar dat spreek ik voor mezelf, ik kan niet voor het ministerie natuurlijk spreken, maar ik ga ervan uit dat ook zij bij de toekomstige stappen willen gaan helpen. Heel ambitieus plan, u wilt binnen 7 maanden de businessplan af hebben? Ja, dat is de bedoeling. En dan zal het niet in 1 keer natuurlijk op de markt zijn. Maar dan weten we wel, denk ik, binnen welke condities moeten we invullen om dit met elkaar mogelijk te gaan maken. Kunnen we het even als laatste over geld hebben? want ik hoor iedereen het hebben over investeringen. Nou, ik wil heel graag weten over wat voor bedragen we het hebben. Nou ja, ik weet dat de eerste vliegtuigen die op de markt komen, die zijn, ik heb een 9-zitter gezien voor $4 miljoen. Is dat veel, is dat weinig? Ik weet het niet. Uiteindelijk zal het ertoe leiden dat je geen kerosine meer hoeft te gebruiken, vanzelfsprekend. Uiteindelijk zal het er ook toe leiden dat de maintenance kosten, de onderhoudskosten, sterk naar beneden gaan. Of dat opweegt tegen die hoge startinvestering. Ja, dat moeten we met elkaar gaan uitdenken in dat businessplan. Maar ik denk het wel. Kunt u als laatste een boodschap geven aan de mensen die er dit segment gaan kijken en die denken, elektrisch vliegen, dat klinkt wel allemaal heel futuristic. Zal ik wel durven om in een vliegtuig te gaan zitten die op elektriciteit vliegt? Het is niet morgen. Hè? Dus ik denk nogmaals, ik denk dat eerste elektrische vliegtuigen ongeveer over 5 jaar op de markt zijn. Maar safety in de luchtvaart is prioriteit nummer 1. Dat is altijd al zo geweest en dat zou ook voor de generatie elektrische vliegtuigen zo zijn. Daar wordt niet mee gemarchandeerd. Dus de elektrische vliegtuigen die op de markt komen, die kunnen niet eerder ingezet worden dan dat ze aan alle veiligheidseisen voldoen, zoals het ook geldt voor de traditionele vliegtuigen die we nu kennen. Daar wordt niet mee gemarchandeerd in de luchtvaart. Dat is maar goed ook, want uiteindelijk is safety natuurlijk gewoon nummer 1. Dat zal blijven, dus iedereen kan, als tegen de tijd dat ze worden ingezet, op een veilige wijze vliegen. Pa Telenoticia, aquí for Aruba, Joanne da Costa Gomez, y tras de camera, Erwin Scharbay.